Ja, had men nooit, baasje. Als woon ik bij Stichtermine. Zelfs zo'n Hiering. Die heeft al van die politieke trekjes. Glad en een luchtje aan. Maar toch is de Poling de minister-president onder de vissen. Je heeft ook geen ruggengraat. Op ene zalm nou kunt ze de vis wel vertrouwen. Want vis is, zo gaat het enigste hoe ze nog geen persvlees in hebben gevonden. Maar als Limburgse zeevisser ben ik op zoek naar de juiste politiek. Want die Tweede Kamer, die is meer weg van een café. Enigste verschil, in een café hebben ze nog eerst flink gezopen. Voordat ze er neven kallen. En lastig werden. Nee, in de politiek, daar moest ze de juiste keuze maken. Want dat moest ze bij een viskrom ook. Maar kies ze door een slechte vis, neemt ze nog dezelfde nacht afscheid van hem. In de politiek kunt ze er goed zeker van zijn. Want zo heeft die gemeenteraad van Maastricht al weken last van een hoesje.